Hallo allemaal, ik ben Iris van Mama Botanica en ik leer jullie graag meer over plantjes. Deze keer de allermakkelijkste manier om meer plantjes te krijgen, namelijk via stekken. Ik heb al eens eerder een paar filmpjes erover gemaakt, onder andere over het stekken van de pannenkoekplant en het Chinees lantaarnplantje. En deze keer ga ik de Epipremnum stekken. Want al heb je zelf geen ruimte meer voor extra plantjes, het blijft altijd leuk om ze weg te geven of misschien wel ze te ruilen tegen planten die je nog niet hebt. En in het kader daarvan organiseer ik op 6 mei een stekjes- en plantenruil in Amsterdam. En wil je daarbij zijn, kijk dan hieronder even voor de link naar het event waar je je aan kan melden. En dan hoop ik jullie dan te zien. Maar tot dan moet je natuurlijk wel weten hoe je die plantjes moet stekken. Dus vandaag gaan we die Epipremnum stekken. De Epipremnum is een hele makkelijke plant, zowel om te groeien als om te stekken. Hij wordt ook wel Scindapsus genoemd, of Pothos, of Devil's Ivy. En dit is een Epipremnum Marble Queen, die hele mooie gevlekte bladeren heeft. En wat deze plant heeft zijn luchtwortels. Dat zijn die bruine knobbeltjes en soms zijn ze al wat langer. Het zijn bruine knobbeltjes die aan de stengels zitten op de plek waar ook een blad groeit. En heel veel planten die dit hebben, zoals bijvoorbeeld de Monstera of andere klimmende planten, kan je allemaal op deze manier stekken. Want alles wat je nodig hebt voor een nieuwe plant is een stuk stengel, een luchtwortel en een blad. En ik zal je laten zien hoe je dat doet. Nou, je wil natuurlijk een stek hebben die snel aanslaat en lekker snel gaat groeien. Daarom nemen we een wat langer stukje van de stengel. Ik heb hier een stuk met 4 bladeren. En die kan je afknippen net boven een blad. Dus een centimetertje boven het oude blad kan je die stengel afknippen. Gebruik ervoor een schaar of een mesje om hem af te snijden. En dan heb je je stek. De moederplant zal ook weer vanuit dit stuk verder gaan groeien. Deze plant gaat zijn nieuwe wortels groeien bij die knobbels die die luchtwortels zijn. Dus dit onderste stukje van de steel heb je eigenlijk niet nodig. Dat knip ik dan ook af. Deze stek heeft nu dus 4 bladeren en ook 4 van die luchtwortels. Om de groei zo goed mogelijk te stimuleren wil ik 2 van die luchtwortels straks onder water zetten. En daarvoor haal ik dus ook die 2 onderste bladeren haal ik eraf. En die mogen niet in het water staan, want dan heb je een grote kans dat ze gaan rotten. Tadaa! Als je al wat langer volgt, dan weet je vast wel dat ik fan ben van het stekken in water in plaats van stekken in de grond. En dat is omdat je bij stekken in de grond veel beter in de gaten moet houden hoe het gaat met de grond. En dat de omstandigheden gewoon wat stabieler blijven. Nou ben ik zelf ook vaak weg en heb ik niet altijd de tijd om dat te checken. Maar als je je stek eerst op water zet en dan gaat hij lekker wortelen en je zet hem dan in de grond, dan heb je vaak veel sneller een mooie nieuwe plant. Daarvoor moet je dus zorgen dat die onderste luchtwortels in het water staan en dat die bladeren dus absoluut niet in het water staan. Het water ververs je regelmatig, zeker iedere week, maar iets vaker als je bijvoorbeeld algen ziet ontstaan, een beetje groenige waas in het water krijgt. En al snel zal je mooie nieuwe wortels zien groeien. En dat zijn vaak mooie witte wortels die uit die bruine luchtwortels komen. Tada! Meestal kan je je stek na zo'n 3 tot 4 weken al in de grond zetten. Het is een beetje afhankelijk van hoe snel die wortels groeien. Maar zodra ze zo'n 5 tot 10 centimeter zijn, kan je ze al in de grond zetten. In het begin hou je de grond licht vochtig totdat je ziet dat je stek is aangeslagen en lekker gaat groeien. Net als de moederplant houden ook stekken niet van de volle zon. Dus zet ze liever op een plekje met indirect licht en een plek waar de temperatuur niet heel erg wisselt. Dus zet ze niet boven de verwarming. Misschien ook nog wel leuk om te laten zien. Deze stek staat al zo'n jaar op het water. En zoals je ziet zijn er enorm veel wortels gegroeid. Het wordt lastig voor deze plant om nog in de potgrond te gaan. Maar het is wel een mooi gezicht. Ik hou hem lekker zo en ik ververs regelmatig het water. Zodat er niet te veel algen in ontstaan. De plant zal niet zo snel groeien op deze manier. Maar het ziet er wel heel leuk uit.
Plant jij nog wel leren stekken? Laat het me vooral weten in de comments. En dan hoop ik er een nieuwe video over te kunnen maken. En ik geef ook regelmatig stekworkshops en andere workshops over plantenverzorging. Om daarvan op de hoogte te blijven, kan je je inschrijven op mijn nieuwsbrief via mijn website. Die staat ook hieronder. En volg me op YouTube en Facebook voor deze leuke video's. En mijn planten kan je ook volgen op Instagram. Komt er elke dag weer een nieuwe foto te staan. Dus ik hoop je ook elders op het web te zien. En misschien wel 6 mei bij de stekjesruil in Amsterdam. En veel plezier met stekken van je planten. En tot volgende week.